Heer Ljouw, het lijkt nog op 1 uur als Matthijs de Vries omkomt op het zeilaan. Hij wil op een oude rikrakfiets heel dan naar Hilversum toe. Ja, ik was heel getroffen door die ramp. En ja, ik dacht van, ik heb maandag vrij, dus vandaag dus. En ik dacht, nou, laat ik wat leuks doen en laat ik erheen fietsen. Want dat stond op de tv-actie, haal het geld hierheen, naar de studio's. Dus dat heb ik letterlijk opgevat. Hoeveel yield verwachters binnen te helden? 1500. Nou, we hebben al 500 tot nu toe. We hebben via Facebook al heel veel. En ik had collega's die hebben mij vrijdag verrast met nou, heel veel gecollecteerd. Dus hier zit al wat in. En dan is het op naar Hilversum, 160 kilometer verderop. Matthijs verwachtte dat hij daar aan het eind van de middag is. Allereerst. Wat nou? Ja, bliksempieven. Er zit een piepernutie zit er in de baan. Wat nou? Maar heeft pannen? Ja, ik heb pannen, ja. Maar gelukkig genoeg had Akram een fietsenmakker. Nee, dan hoe ziet de baan eruit? Dat is natuurlijk, ja, dan krijg je Chic Especial. Hij is echt slecht. Zeer slecht. Het is natuurlijk hele lichte kwaliteit. Supermarktfiets, toch? Supermarktfiets. Maar ik weet dat show wij dagelijks. En dat hindert ik niks. Maar bij jou en deze jongen nog even een goede baan. En dan weet ik zeker dat er de plaat komt. Hier helpt die Hilversum net maar. Dan nog een keer. Oké. Hij doet het. Succes! En dan nou echt, op naar Hilversum.